Ah. Nigga Facebook. Nigga Facebook. Nigga Facebook. Nigga Facebook. Nigga Facebook. Nigga Facebook. Ik maak het boek van Sinterklaas niet. Want ik ga Zwarte Piet in die hand slaven pakken. Want Zwarte Piet is geen verslaafde. Want in België moet je een neger ontvoeren. Maar nee, in een ander land ontvoeren. Een negertje, die moet in België afgezet. Dat is illegaal, maar die neger is illegaal. Maar ze pakken de Zwarte Piet en ze pakken meer als een job. Maar ze worden meer illegaal. Je krijgt dan een pas, je krijgt een illegaal. Er is niet alleen meer illegaal, omdat de wereld pakt hem aan in het werk. Ga maar bij werk, of ga naar zijn werk. Dan krijg je daar wel werk, maar dat zijn valse rieken. Dat is heel een beetje centjes. Laat je nu een arm zien, als je nu een dakloos zien. Maar je bent nog altijd dakloos. Betalen hier, betalen daar, maar niet met mij. Maar niet met deze, maar niet met de Chinezen. Ik ben een niet Chinezen, want ze worden de Nezen. Ze worden de Chinezen. Chinezen worden dat burgeren om Zwarte Piet als slaven gebruiken. Negers worden in Afrika. Ze worden ontvoerd. Ik zie de vader niet doodschotten, want België is daar gekomen om die negers te pakken. Om negers te pakken, om dan te verkrachten. Nee. Want de ouder en de moeder dat Zwarte Piet gebruiken. En dan pakken die mee. En die twee zwarte gaan met me mee. En gaan in de auto zitten van de Afrikaanse negers. Het is het leger. En besturen. En verkopen voor 100 euro. En verdoven met Sinterklaas en boot. Ontvoerd. De ene natuurlijk was het Sinterklaas. Maar hij is ook een kerstman en een pedofiel. Maar, sorry, de negers een klap uit. En die negers moeten zeggen. Of vlees moet je lullen Zwarte Piet terug. We maken onze beat terug. En ik maak mijn eigenlijk een beat terug. Want die negers maken eigenlijk een beat maken. Want ze maken onze eigen beat maken. Want de Piet en de Pietje trek doen. Doe je lekker maar. Alle niggers doen lekker. Het is niet meer lekker. Ik ga lekker in een ijsje. Als ik een ijsje sturen ben, dan ga ik een ijsje kopen. Maar ik ga geen meisje likken. Ik ga het ijsje likken. Haha. Nigger. Dat is een Facebook. En het boek van Sinterklaas. De boek. En dat is Facebook.